Schiphol verwelkomt maar liefst twee nieuwe luchtvaartmaatschappijen. Op 31 oktober kwam de eerste vlucht van het Zwitserse Skywork aan uit Bern. Ook het nieuwe Air Europa ontving op 2 november een brandweersaluut. Bij aankomst op Schiphol werden de passagiers bovendien verrast met een tulp. Het Spaanse Air Europa is sinds juni 2010 lid van het Skyteam, waar ook KLM Air France toe behoort. De luchtvaartmaatschappij vliegt op 40 bestemmingen, waaronder een uitgebreid netwerk binnen Spanje. Vanaf nu wordt er twee keer per dag gevlogen tussen Madrid en Amsterdam. What's wonderful about Air Europa is that it offers more and more destinations in South America, which, as we all know, is one of the real boom markets and a place of boom economies. And to have more connections down to there just means more opportunities for travelers, more opportunities for business. So it's a real boost for us here at Schiphol. We really had a very warm welcome today, and well, we are challenged now to inaugurate other routes in the future as well. Kijk voor een actueel overzicht van alle bestemmingen op schiphol.nl. Hasta la próxima.